Hallo, mijn naam is Pastor Quentin Unger en ik ben hier van Dieran Church. En ik wil hier een laatste bekantmaking maken over de Dietsche aandacht en Dietsche ministries hier bij Dieran Church. Zoals veel van jullie weten, laatste jaar maakt de leiderschap hier bij Dieran Church de entscheiding dat de Dietsche aandacht, wat we zijn als Mars hadden, dat toemerken, zodat we best 2 Engelse services hebben. En dan even de laatste paar maanden heeft God mijn familie en mij geleid om naar Alberta te trekken en nu in de kerk leiden. En zo, ik wil niet best weten laten dat we waren hier bij Dieran Church zijn, maar juni, de 9 juni, en dat wordt onze laatste zondag hier zijn. De kerk die maakt een celebration vastbereid voor ons. Er wordt klok 4 hier bij de kerk zijn en je zijn alle aangeladen voor dort. En we kijken verder weg om afscheid nemen van vele van jullie en God prijzen en loven voor wat hij gedaan heeft in de laatste 8,5 jaar. We verder, we kunt hier zijn en een grote poort zijn van jullie levens en je hebt een grote zin geweest voor ons. Ik wil ook een beetje bekend maken over onze YouTube, onze Facebook en onze WhatsApp. Na onze tijd hier wordt vielleicht niet veel aangaan aan deze channels. De channels die worden de wegen zijn. Dat is Dieran Plottage en dan ook Dieran Church Plottage op Facebook. Maar ik geloof niet dat er wordt veel meer opkomen, maar alles wat er al is, wordt te blijven. En zo er komen nog een paar meer boodschappen wat op YouTube opkomen en er wordt nog van een paar werk wieder gaan en dan wordt er een nemen. En dan voor radio, onze boodschappen die worden de wegen rijdt zijn voor radio, zodat God kan die wieder brücken voor meerdere jaren. En zo wanneer je irgendwo een plottige radio station hebt, kan wel eens zijn dat je worden ons nog länger hören. Ik wil jullie alle persoonlijk danken en God prijzen en loven voor de arbeid wat hij in mij gedaan heeft, in mijn familie gedaan heeft in onze tijd hier in Leamington. En ook dat God ons gebruikt heeft in welke wij om zijn evangelium te verspreiden, zodat we Menschen leiden om Jesus Christus beter navolgen. Ik wil jullie alle Gottes rijkes zijn wensen en dan zeggen we dan ook goodbye.